Dag dames en heren, heel hartelijk welkom hier in Offeren. Prachtig weer, 17 graden zo ongeveer. Dus de 11e editie van de HAVO, oftewel de halfvaste optocht hier in Offeren. Bij mij staat Linda R. van de organisatie. Linda, veel beter kunt ze het niet hebben qua weer, hè? Nee, zeker niet, want het afgelopen weekend lag er nog sneeuw hier. Dus wat dat betreft zien wij echt super blij. Ongeveer 20 graden verschil. En de rest, inderdaad. Ja, nee, zeker. Daar zien we echt wel super blij met. 69 optochtdeelnemers, waarvan 67 wagens. Is dat een goede score? Zeker. Ja, meer kan het Durp ook niet aan, want dan zien we gewoon, dan staat het vol. Maar gezien de creaties die jullie straks gaan zien, zien we echt wel heel erg blij met wat er op het Durp afkomt. Ja, zeker. Geen ziet er kloorveur, dat heb ik vanmorgen al bij de vrijwilligersbijeenkomst duidelijk kunnen merken. Maar wie leuk is het als die vader, de grote karttrekker van de HAVO, van de optocht, een koninklijke onderscheiding kreeg van de burgemeester. Ja, dat is eigenlijk niet uit te leggen. Ik denk voor iedereen die door buiten stut, maar dat is echt super bijzonder. Want we zien natuurlijk altijd van dichtbij wat het voor hun betekent. En ik denk wel dat dit het beste moment was geweest om het te krijgen en te ontvangen van de burgemeester. Dus ja. Proficiat trouwens. Dankjewel. Laten we even kijken naar een toch wel bijzondere burgemeester die ze hier hebben. Want die heeft namelijk een tas bezig met bijzondere inhoud. Burgermoeder Manon Pelzer, dat maken we zelden mee dat een burgemeester zelf naar een evenement de worst en de kiers meeneemt. Ik zal wel moeten. Ik heb dat elk jaar afgesproken met de ceremoniemeester. Dus enige huisvlijt. Alsjeblieft. Dankjewel, een blakse kiers van Manon Pelzer. Hey, maar dit is wel... Je zei het zelf net al, het is hoogst uitzonderlijk dat er nog een koninklijke onderscheiding wordt uitgedeeld in de carnavalswereld. Nou, het mag net zozeer gebeuren bij carnavalsbijeenkomsten, omdat er enig cachet aan moet zijn en dus net dat de rest alle weer aan de tiek vrolijk verder gaat en te weinig aandacht is voor het moment van het lintje uitreiken. En dat wordt hier wel verzekerd, dus dat ging. 11e keer, halfvaste optocht hier in Offeren. Dat is een jubileum, geweldige voorzitter, geweldig evenement. Maar hoe geweldig is dit evenement voor de gemeente Bergen? Nou, het is hartstikke leuk dat het zo goed lukt, dat er zo'n uitstraling is. Maar wat heel belangrijk is dat het dorp het samen deed en dat het dorp samen plezier heeft. Dat is toch geweldig om te zien. Blief geheet tot de worst en de kiers op is of langer? Help me maar. Veel plezier. Dank Burgemeester Manon Pelzer, terwijl achter me dat gaat de onderscheiden voorzitter Henk R. Ja, met zijn lintje. Behoorlijk zwaar belaaien dus, zwaar zo'n lintje. Hij stond mijn co-commentatoren Matt Kusters en André R. André, je doet dit al hoe lang? 11 jaar, dit wordt ons 11e jaar Bas. Vanaf begin af aan 2008 de eerste keer en vandaag de 11e keer. Ja, voor mij is het de eerste keer, maar dan wel live op televisie. Gij doet dat normaal gesproken altijd met z'n tweeën langs de kant. Ja, volgens die eerste jaren zien we apart begonnen, maar op een gegeven moment voelden we elkaar zo goed aan dat we moeten eigenlijk hier duo-presentatie doen. En dat doen we nu hier in Offeren met deze optocht. En we doen dat wel met de wellichtoptocht. En we doen dat wel eens vaker. Als er gewoon ergens wat te praten is, dan doen we dat voortaan met z'n tweeën. Dat staat ons wel een beetje aan, ja. Een soort van Siamese tweeling dus. Lieken ook sprekend op elkaar, die mannen. Wij gaan naar onze commentaarpositie. Heel veel plezier bij de 11e editie van de HAVO. De halfvaste optocht hier in Offeren. Ja, we kijken naar een zaterdag Joekskapel, zoals we meestal in het noorden van de provincie zeggen. Dat is een lokale Joekskapel, Matt? Ja, dat is weer of geen weer eraan. Weer of geen weer eraan, dat is eigenlijk een van de twee Joekskapellen hier bij ons in het dorp. En daar lopen allemaal carnavalisten lopen erin met, maar die zorgen niet alleen voor de halfvaste optocht. Maar die zorgen ook voor allerlei andere evenementen hier in het dorp die ze met muziek opleuken.
en er lopen ook familieleden bij van mensen die ook weer in de organisatie van de HAVO zitten, heb ik begrepen. Hè? Ja, dat klopt. Er zitten normaal gesproken ook familieleden van Henk. De man en zijn juist is onderscheiden. De voorzitter van de HVOO en ook de oprichter van de HVOO. In 2003 had hij deze leuke werfgeweer eraan op de straat weten te zetten. Dat was ook werk van Henk. Dus, en er zit familie van hem in. Dus het is eigenlijk één grote familie hier in Offeren. Ja, dat ken natuurlijk ook niet anders in een dorp waar iets meer dan 2000 mensen wonen. Terwijl we in afwachting zien van de eerste wagen in de optocht, kunnen we misschien nog even zeggen dat er is een samenwerking met Wel, met Wellicht. Dat is de Lemkesoptocht in Wel. En er is een soort van, om het maar eens even over arbitrage te hebben, er is een samenwerking met Wel op het gebied van goed gedrag in de optocht. Dat is wel heel opmerkelijk, hè? Wie zit dat precies in elkaar, jongens? Nou, eigenlijk is het heel simpel. Beide optochten zien er erg op gespitst om kwaliteit te krijgen en om lol en joeks op de straat te krijgen. En ze hebben eigenlijk afgesproken van iemand die zich goed gedraagt in de ene optocht is verzekerd van deelname in de andere optocht, maar ook omgekeerd. Als je ook niet zo goed gedraagt in de ene optocht, dan is de kans erg klein dat je in de andere optocht mag meedoen. Ja, want als we kijken naar de enorme zeikton die eigenlijk de optocht vooraf gaat, dat heeft niks met politiek te maken en stront over de geer krijgen. Het heeft wel iets te maken met een stukje van het parcours waarin de optochtdeelnemers opmerkzaam gemaakt werden op bijvoorbeeld ook let op oog geluid. Hè? Het volume moet af en toe teruggenomen weer. Ja, toch? Dat is zo. We hebben afgesproken met de briefing die hier op donderdagavond is geweest dat er maximaal 100 decibel geproduceerd mag worden. Minimaal bestaat niet, maar maximaal 100 decibel. Gaan ze eroverheen, dan krijgen ze een gele kaart. En bij meerdere gele kaarten kan het een exit betekenen. En dat is natuurlijk niet leuk, maar ik denk dat het wel een beetje goed geregeld is zo. Want het moet leuk blijven om langs de kant te kunnen kijken hier in Offeren. Ja, dan hebben we bijna 20 graden op de thermometer. Mensen hebben net kunnen zien in den hof met een turfje en een stilke en een hapje en een drankje. Dan wordt er natuurlijk misschien ook wel meer dan gemiddeld wat genuttigd in de optocht zelf. Ook door wordt heel nadrukkelijk op gecontroleerd. Hè? Of mensen niet uit een bocht vliegen qua alcoholmisbruik. Nou, bij elke 10 wagens loopt iemand van de organisatie constant een hele optocht met. En door wordt in de gaten gehouden of gehouden aan de regels en afspraken zoals die in een optocht gelden. In de halfvaste optocht mag wel alcohol genuttigd worden, maar natuurlijk met beperkingen. Goed, we kijken nogmaals een enorm apparaat. We gaan de naam niet noemen, maar dat schijnt een grote sponsor van deze optocht te zien. Wat veel belangrijker nog is dat doorachter, wel bijna in het niet bij dit agrarische apparaat, doorrijdt een witte wagen en door in de knikkerpolitie. En de knikkerpolitie, André, die is belangrijk, toch? Ja, vandaag? Dat is, van oudsher is dat de beschermheer van de carnaval. Dit is de zoveelste generatie knikkerpolities. En iedere knikkerpolitie, duo, kwartet of wat er ook in Offeren is, hebben hun eigen dingen. En deze zijn altijd heel leuk op straat. En die weten altijd wel een of ander auto op straat te krijgen. Maar zien er natuurlijk eigenlijk voor onze beveiliging van CV de Pijers. Daar zijn ze eigenlijk voor op straat. Ja, die zien meer als met maar 2 man. Waar kunnen we die nog meer vinden op het parcours? Ja, ik denk dat die her en der gestationeerd zijn bij de hekken. Want er is hekbewaking her en der. Dus ook daar is een functie voor deze vrijwilligers. Want dat zien het natuurlijk ook. We hebben er 80 op de weg. En wellicht zien er ook een stuk of wat van deze knikkerpolities aan de hekken vertegenwoordigd. De eerste echte wagen komt hier aangevlogen. Dat is Neddig Loppergon. Uit Offeren, hey Oederdorp. Jongens, wat kunt je zeggen over deze groep bij Oederdorp? Ja, deze mogen niet voor niks voor oprijden. Dit is volgens mij de enigste wagen die een beetje een bijzondere positie heeft gekregen. Want deze wagen gaat erover dat er al 11 jaar halfvast is in Offeren. En het zijn 2 vriendengroepen, net echt. En laat me gaan, en die hebben zich gefuseerd.
een paar jaar geleden. En die doen sindsdien samen aan de optocht mee. En ja, je kunt het voor op de tractor zien. Die hebben links en rechts verschillende prijs al hier in de hele regio gewonnen. En ja, zij zien er ook trots op dat wij hier in Offeren voor het 11e jaar een halfvaste optocht hebben. Ik zal me niet alle namen gaan noemen van de mensen die ik nou ken, Bas, want dan hoef ik niet meer uit te scheiden. Nee, moest het halve deur op gaan nemen. Ja, zo'n beetje wel, ja. Ja, dit soort muziek, dat zullen we ja, ook vanavond in de tent gaan horen. De man is ook ingehuurd en dit liedje ook zingt. Dus de sfeer zien ze nou wel aan het beproeven op de straat. En dat zullen we vanavond in de tent nog eens even dunnetjes over doen. Ik denk dat dit wagen nummer 20 is, Bas. CV, het kan niet kapot uit Vortemullen. Vortemullen die we normaal gesproken vooral zien als het Nederlands elftal speelt. Hè? Het bekende spandoek. Ja, Ja. de politiek is één grote poppenkast. Ja, dat klopt. De gemeente Land van Kuik die zijn bezig met een herindelingsplan. En er is een grote streep doorheen gegaan, hebben we begrepen. Dus het was de bedoeling dat de gemeente Graven, Boksmeer, Kuik, Mil en Sint-Hubert en zelfs nog Sint-Tunis erin meegesleurd zou worden voor één grote gemeente. Maar er is vooralsnog even een streep doorheen en daar gaat deze wagen al. Het gemeente bij Land van Kuik als één geheel. Maar met carnaval zien wij ons eigen deel. De wagen uit Brabant. Ja, en Vortemullen, niet alleen bekend van dat spandoek bij Nederland elftal, Bas, maar ook vooral bekend hier in de regio van de metworstrennen, het grote paardenrennen wat hier iedere maandag met carnaval gaat gebeuren en wat ook uit de hele regio bezoekers trekt. Oh, daar gaat je ook wel eens in. Daar zie ik één keer geweest en heb ik geen paard gezien. Wat voor bier? Of klimaat? Ja, dat is ook wel een grote happening. Er zit alleen een beetje maas tussen, maar we kunnen het bijna ruiken, de paard hier in Offeren. CC ongeregeld uit Nieuwbergen. De kazerne in Schaarsberg. Maar mannen, de kazerne in Schaarsberg, dat leed hier toch heel wiet vanaf? Ja. Dat leed toch op de Veluwe? Ja, dat is een heel stuk hier vanaf. Ik weet het niet, maar ze hebben eigenlijk meer gebruik gemaakt van het landelijke verhaal wat toch in de eter is gekomen. Het schandaal van de kazerne. En daarom hebben ze een bunker en natuurlijk ook een bar gemaakt, want dat hoort op zijn opdracht natuurlijk erbij. En het schandaal, dat is het thema geworden. De kazerne Schaarsberg, ja. Het ligt hier een beetje vanaf, maar landelijke politiek zit ook regelmatig in een opdracht. Hier in Offeren moet ik zeggen altijd wat minder, maar in Bergen zien we wat meer. Dat is leuk. CV, het bad toch niet. Met andere woorden, het heeft geen zin. Die doen voor de eerste keer mee, zien we een maand of 10, hoe Siebe geweld. Helemaal Hollands. Ja, dat klinkt misschien niet zo heel erg carnavalistisch, Bas, maar het Prinsenbal in Siebegewald, wat al een hele grote happening is, die hebben elk jaar een thema. En dit jaar hadden die er als thema helemaal Hollands. En dit groepje die voor de eerste keer meedoen, die hebben zich daardoor laten inspireren. Dus dat wat je in Siebegewald op het Prinsenbal hebt gezien, dat zie je hier in het klein nog even terug. Als we er zo eens naar kijken, dan is het aandeel jeugd tot nu toe enorm, hè? Ja, dat is echt enorm. We denken dat hier ongeveer een 1500 man deelnemen aan deze optocht. En er is het, laten we zeggen, 80, 84, misschien wel 90% is jeugd. En die zijn echt wel maanden samen bezig om hier en daar in een of andere grote loods toch zelfstandig dit te bouwen. En het is altijd toch wel knap om te zien wat ze toch op zo'n jonge leeftijd al teweeg brengen in zo'n optocht. Het is echt mooi, want het is echt samenwerken wat ze doen. En
Ja, daar zit veel discipline bij en die ontwikkelen ze bij zijn creaties maken. Dat is leuk. Ja, we hadden het bij Siebengewaald, de Bierdurpjes. Optocht nummer 36, Blief helemaal Hollands. En die doen voor de 11e keer mee. Ja, we hebben vaste deelnemers die al elke halfvaste optocht met hebben gedaan. En deze doen dit jaar met. En dit is ook de vriendengroep van de prins van de Bessenbinders. En een stukje verder in de optocht nog kunt. Martijn toch? Prins Martijn, dat krijg je dadelijk nog te zien op de prinsenwagen van de Bessenbinders. En ook zij hebben natuurlijk het thema aangepast aan het Prinsenbal in Siebengewaald. Goeie toei! Uit Nieuwbergen doen we de 4e keer mee. 21 man sterk zien ze. En het onderwerp is eigenlijk iets wat mij tot nu toe eigenlijk wel behoorlijk opvalt. Geluidsoverlast. Ja, dat je dit hoort in deze optocht, ja. Maar dit is geluidsoverlast die wordt geproduceerd elders in het jaar. En dat heeft te maken met de feesten bij Wezen. Dat is het Parokaville. Misschien dat de mensen het hier ooit gehoord hebben, maar dat is een enorm dansfestival. En daar horen wij hier in Afre toch wel het een en het ander van. Als we oostenwind hebben, dan kunnen we aardig metgenieten als we buiten in de tuin zitten. Nog erger als de vliegtuigen? Daar hebben we weinig last van, Bas. Die zijn meestal in de landingsfase als ze hier over Afre komen. En dan is het geluidsoverlast valt gelukkig met. Dus alle palaver dit er van tevoren was, dat valt in de praktijk reuze mee? Wat mij betreft wel. Er is vandaag meer herrie op straat, dat kan ik ook garanderen. Kijk eens aan. Klein. Een van de allerjongste deelnemertjes. Ja. Die hebben ze op patrouille gestuurd om te kijken of er misschien al ergens een vurke te ontdekken is. Want de brandweer komt eraan en dat ziet er wel heel mooi uit. De brandweer uit Heumen. Ja, Heumen in de kop van onze provincie. Die doen voor de 3e keer met. En hebben dit keer een hele mooie brandweerauto gemaakt. En hebben hun leus hebben ze aangepast aan de halfvaste optocht. Kijk maar even, je kunt het allemaal lezen wat er voor u op staat. Hè. HVO al 11 keer, al 11 jaar gewoon die als de brandweer. En deze groep in Heumen hebben hun thema erop aangepast en trekken al voor de 3e keer met hier. Ondertussen al bekend hier in Offeren. Nou ja, de kwaliteit van de wagen is duidelijk te zien. Er wordt zelfs echt water gespoten. Dit is de opperspuitgast uit Heumen. En misschien ten overvloede, maar die hebben overal waar ze mee gedaan hebben, eerste prijzen gewonnen. Dan krijgen we optocht nummer 46 en dan hebben we het over een prinsenwagen. Prins Billy en prinses Yvonne heeft offeren met de Sneuzels. Ja, de Sneuzels, dat is de jeugdcarnaval hier van Offeren. En prins Billy en prinses Yvonne en Vos Pepijn die doen dit jaar voor de 10e keer met een optocht. En de creatie van de Sneuzels hier, dat stelt eigenlijk de Uitkijktoren in Afferden. Dat is in 2011 gebouwd. En op de plaats waar de Uitkijktoren is geplaatst, stond voor hen een oude brandtoren. En dan werd toen gebruikt voor bosbrandbestrijding, maar dat weten deze gasten op de wagen absoluut niet. Mooi dat is om te zeggen nog dat ook onze Henk de voorzitter dat dan ook hier heel veel in het betekent in de vorige carnavalswagen. Daar was je echt erg bij betrokken. Dus chapeau Henk ook voor dat werk wat je bij de jeugd hebt gedaan. Ja, ik heb nog mee mogen maken dat enkele leden van de Sneuzels langs de deur gingen om te collecteren. Ik heb zelfs persoonlijk nog een paar pennen gekocht hier in het Offeren. Maar met de toekomst van de carnavalsjeugd in Offeren zit het wel snor, volgens mij. Ja. Prins Thijs en prinses Jill. En dan hebben we het over Nieuwbergen. Echt mannekes zien dit, volgens mij. Ja, nummer 13, ja. Het is, je ziet het aan de zijkant van de wagen. Volgens mij hebben ze hier de belhamels. En de belhamels, dat zien denk ik die twee die vooraan staan. En daarachter staan de eerdmannekes. De belhamels, dat is de jeugd van de eerdmannekes. En de eerdmannekes, dat zien onze collega's uit Bergen. En hier ziet de prins Mark en prinses Peggy samen met de Raad van 11. En dan zullen we denken, die zijn helemaal niet uitgedost als prins. Maar dat heeft er alles mee te maken, Bas.
dat die aangesloten zijn bij de bond. En als je bij de bond aangesloten ziet, moet je buiten het carnavalseizoen niet in officieel tenue in een optocht mee doen. Ja, dit is volgens mij wagen nummer 53, Bas. Nooit genoeg, ook weer uit Heumen. Ja. Ik neem te aan dat ze die mannen goed vastgezet hebben. Ja, die zullen zo niet onderweg naar af en toe zijn gekomen, maar hun thema, dat gaat over de kermis. Ze zeggen de kermis begon in de verleden tijd, maar in de toekomst raken we misschien wel langzaam kwijt. Ja, dat merken we natuurlijk ook hier op de dorpen. De kermis begint een beetje minder te worden. Waren we vroeger 3 dagen op stap met pap en mam. Dat is tegenwoordig toch hier wat minder. Er zijn wel plaatsjes waar het nog goed leeft, maar kennelijk in Heumen beginnen ze er ook al een beetje last van te krijgen dat het een beetje aan het afnemen is. Het is jammer, want ik heb het zelf bijzonder gevonden al met pap en mam met de kermis. En dat beelden ze hier uit. De groep van 10 personen uit Heumen. Ja, weinig te doen ook bij de ballenkrom. Ik vraag me af of ze die blikken hebben vastgezet, Bas. Ik denk dat is voor wel, of niet? Ja, de indruk had ik vroeger ook als ik bij de scheetkrom stond, dat de loop van dat geweer toch altijd net neerrecht wordt. Hè? Hadden jullie ook al een viskrom in loop of niet? Ja. Ja? Ja, die had ook nog wel eens op de kant gelegen. Dan gaan we naar Uien. Ja. De sloebers, die doen ook voor de 11e keer mee. Met een maand of 15 zien ze in totaal. En ja, de zou ze het misschien niet zeggen, maar wat hebben ze gedaan, jongens? Ja, die hebben een terrasje gepikt. En dat had er alles denk ik mee te maken, Bas. Dat er in de hele regio Maasduinen, waar nogal veel toeristen zien ook heel veel terrasjes. En onder andere ook in Uien, waar ze een paar terrasjes hebben. En zij hebben er in ieder geval 1 van die terrasjes hebben ze metgebracht hier in een halfvast optocht hier in Offeren. Optocht nummer 7. Daar zou je eigenlijk klein werkjes moeten zien, want dat zijn de koesjes. Koesjes op Nieuwbergen met een maand of 18. Voor de 9e keer doen ze mee. Ja, dat zijn mooie dagen in onze woonwagen. Ja, die stonden nog een paar in Bergen. En ze hebben vooral het thema genomen om ook dit samen met de kinderen te mogen doen. Dat vinden ze geweldig. Kinderen die zijn netjes geschilderd, wordt hier gezet en voorzien van mooie kostuums. En uiteraard hebben ze carnavalsmuziek bezig. Deze groep, de Koeskus uit Nijbergen. Ja, kijk, hij is dus duidelijk te zien. Mooie pleitjes. De vaste lovend, of het nou met half vast is of niet. Het is een echt familieviers. Het is gewoon om te zien. Ik vermoed dat ze deze wagen niet helemaal zelf hebben gebouwd, maar hij is nu vooral kleurrijk en daar gaat het deze dagen natuurlijk om. Er is natuurlijk wel een beetje handel in de wagens. Het is een polyesterwagen zo te zien en het is natuurlijk een schitterende wagen. Ik ben wel eens bij zo'n bouwplaats geweest in Oostrum. Er is een hele grote loods. Er worden verschillende wagens gebouwd van dit kaliber. En van polyester wil zeggen, dit zijn wagens die kent ze ook wel even moeten laten staan. Precies. Een SLV-wagen. En dat is wagen nummer 52, denk ik. Ja, zullen we maar zeggen, een partnerdorp wel. Waar ze de lampjes op toch wel licht hebben. Ja, een beetje triest verhaal eigenlijk over de supermarkt die er niet meer is. Hè? Ja, nou, er is geen supermarkt meer wel. Die is weg. En zij hebben nou de SLV-wagen uitgebeeld en nou in wel rondrijdt om de mensen door van
van boodschappen te voorzien. Maar ze vonden een SRV-wagen eigenlijk maar een beetje een oud ding. Dus ze hebben een beetje een opgepimpte versie gemaakt waar zij eigenlijk met adviseren om daar maar wel met door te rijden. Nou ja, heel duidelijk te zien op de fles van het mechje is dat er water in Water. zit. Het is wel water met een kleurtje, hè? Ja, dat... Of circus kunnen we misschien wel zeggen. We gaan naar offeren. En 8 mensen. Het leek er veel meer, maar sterke mannen zien dit. Ja, dat is carnavalsvereniging De Milling en Co, zoals ze zich noemen. Dat is een groepje uit De Milling. Het is, als thema hebben ze dit jaar gekozen het Offerse accommodatiebeleid. Ja, dat is natuurlijk één groot circus. Dat is in Afferden nog niet dat wat het zien moet. Ze hebben hier nog steeds geen keuze kunnen maken waar we heen gaan. Er zijn dorpen zoals Wellerlooy, die hebben er lang klaar. En in Afferden blijkt het een beetje moeilijk te zien. Dus een nee offers onderdak, dat blijkt op dit moment één groot circus. En wat bedoelen ze ermee? Een accommodatieprobleem? Ja, we hebben nu nog ieder huis hier in Afferden. Dat is en daar komen ouderen bij elkaar, daar komen van alles nog wat bij elkaar. Dat is veel fijn, maar het moet een beetje gerenoveerd worden. En dat wordt hard nodig tijd. En daar zijn ze alternatieven voor aan het zoeken. We kunnen het renoveren, maar we kunnen ook kijken naar een alternatief. Bijvoorbeeld bij de Alverman. Er zijn meerdere mogelijkheden, maar er moet een knoop doorgehakt worden. En dat is net een beetje een probleem in Afferden. Ja, van de politieke vraagstukken gaan we naar het voetballen. Daar zien we wel eens beter in geweest. Dit zien mensen, de deurtappers, om precies te zien, Oet Ottersum. Ja, Arjen Robben, maar ja, dat is waar eenmaal, hè? Ja, wat dit groepje die trouwens voor de eerste keer meedoen hier aan onze optocht was. Wat dat groepje hier uitbeeldt is dat zij zeggen dat EK, dat wordt niks meer met Nederlandse voetbal. Dus wij stappen over naar het voetbal van de NFL. En daar hebben ze zich door laten inspireren. Dus misschien dat wij over een paar jaar aan het WK voetbal wel mee kunnen doen. Ja, dan wordt het tijd staan, of niet? Zingen, springen, Misschien wel het meest zuidelijke optochtnummer. Optocht nummer 10 uit Aarsen. Zootje ongeregeld doen al voor de 5e keer mee. Iets met de basisschool. Ja, dat hebben als thema astronaut, maar de basisschool in Aarsen is kennelijk weg. En daarom hebben hun als thema genomen: het Weideveld is naar de maan, de herinnering blijft staan. Ik weet niet of je dat Weideveld kent, Bas. Maakt wel, dan is er wel eens geweest. Nou ja, ze hebben inmiddels het Wietveld, de oude basisschool, hebben ze afgebroken. Er is een MFA gekomen met doorin ook de basisschool opgenomen. En daar was jarenlang heel veel gedeuns en Aarsen over dat MFA. Het zou namelijk een enorme, moderne barrière zien tussen het kasteel en het historische gedeelte van het dorp. Het Anton Pieck gehalte zou enorm omlieg weer gehaald. Maar inmiddels huurt ze er niet meer over. En er komt volgens mij ook geen toerist minder naar Aarsen. Ja, dit lijkt me duidelijk. Dit gaat over kiepen en eier. Ja. En dan moeten we eens even kijken. Dat is... Ja, want misschien is het goed om te zeggen, Bas, die komen hier niet op volgorde. Want dat lukt niet om die in offer allemaal op volgorde te laten staan. Dus die komen via 3 vierkanten het dorp binnen. En zoals ze binnenkomen, zo... ja, maar die komen uit Oefeld. Die komen uit Oefeld. Die doen voor de eerste keer mee. En dat gaat over inderdaad het fipronil-eierskandaal. En met deze wagen, nummer 51, zien ze eerste geworden in Oefeld. Oh, dat is van CV Deur tot het eind. Zo is dat. Tot het eind. Ja. Nou, ik heb er geen ei minder in gegeten, maar... Ik ook niet. En een heuse saloon, dan verwacht ik ook nog cowboys. Ja, die geven er nog... Maar hees, jongens. Ja, half werk. Doen voor de 4e keer mee. Ja, het Wilde Westen, Lucky Luke, dat is het thema wat half werk uit Maashees gekozen heeft. En
Aan de voorkant hebben ze een groot saloon gemaakt. Aan de achterkant bewegen de Lucky Luke, zeggen ze. Maar volgens mij zit hij toch aardig stil. En in de midden hebben ze een peerdenkern, wat cactussen. Ja, ze hebben er hard aan gebouwd en ze hebben veel plezier op straat. En daar gaat het hem. Niet iedereen kan eerste worden, maar het is toch een vrek leuke creatie zo, als je voor de 4e keer meedoet. Het kan alleen nog steeds meer groeien. Wie weet gaan ze ooit het podium op en halen een beker van nummer 1 op. Wie zal het zeggen? Dat is trouwens vanavond vanaf 6:30 in de tent. Een grote prijsreiking. Siebegewald, Harry Schuppers. Ja, de wagen gaat erover dat ze vanuit Duitsland allemaal diesel kwamen tanken. Niet Siebegewald, maar Siebegewald ligt net aan de grens. En ja, tegenwoordig is het eigenlijk net andersom. Heel Holland gaat voortaan in Prussen benzine tanken. Dus daar hebben ze zich laten inspireren. Het zal een grote diesel en een kleine benzinewagen zien, of net andersom, Bas. Maar het tanken over de grens is hier ook thema van dit groepje. Ja, maar jongens, dat kunt je je toch ook nog wel herinneren. Dat je met de jerrycans de grens over ging om benzine te halen. Ja, het was de moeite waard, dus dat deden wij ook, ja. Ja, en dan gaan we weer naar een Prinsenwagen, want we hadden het er net al over, hè? Althans, Prinsenwagen. We hadden het net over Martijn, de prins uit Siebegewald. Ja. Dat is een hovenier, toch? Ja, zien de zoon Matt, dan is hij eigenlijk hovenier en Martijn dan doet mee. Maar ja, in deze dagen dat Martijn prins was, had hij natuurlijk weinig tijd om met pap met de tuinen te gaan verbouwen. En ja, de bestbieders zitten dan meer aan een tap en het hoveniersbedrijf van vader en zoon, dat kwam handen tekort. En daarom helpen deze partybinders vader Maat met een handje de tuinen opknappen. En dan moet gesnoeid worden, dan moet gemaaid worden, dan moet geschoffeld worden, dan moet geherkt worden. Dus werk zat. Nou, dit groepje heeft ervoor gezorgd dat Martijn zijn carnaval kon vieren bij de beste binders in Siebegewald. Ja, ze kennen niet alleen goed herken en schoefelen, ze kennen ook goed tummeren. Het was een mooi huisje. We gaan door, nou ja, liet niet zo heel ver van Siebegewald af, naar Venselderheide. Carnavalsvereniging Mikniks. 16 personen, doen voor de 2e keer mee. Ja, Mikniks die hebben een wagen gemaakt en zij noemen die wagen Eure Gouden Koets. En voor de Gouden Koets hebben ze een ezel staan en zien oren ondertussen al wat laten hangen, denk ik, na alle optochten waar ze in metgetrokken hebben. Ze bouwen voor het 2e jaar en die hebben ook al in Haps, in Venselderheide en in Boxmeer metgedaan. Dus deze wagen had hier in de buurt al in menige optocht kunnen zien. En volgens mij huur ik Marleen Rutte zingen. Het is een echt Limburgs carnavalsliedje wat ik nou ook huur. Nou ja, hier in de kop van Noord-Limburg smelt Brabant, Gelderland en Limburg een klein beetje soms in elkaar, Bas, wat liedjes betreft. Dus je kunt je Brabanders aantreffen die Limburgse carnavalsliedjes zingen. Ja, het acceptatieniveau is erg hoog in Alphen. Ja, echt. Ja, die zien zich de koning te riek. Ja. De gemiddelde leeftijd zou je zomaar rond de 20 jaar of nog niet eens kunnen liggen. Klopt. Maar ze is goed net 17. Dat zou kunnen betekenen dat ze pas een jaar bestond. Die zien met een maand of 12 doen voor de 2e keer mee. Ja. Iets met water. Ja, onderwater en bovenwaterwereld. Ja. Het is ze hebben de tractor een beetje ingebouwd en ze hebben een grote vuurtoren erop gezet. We zien het al en een bewegende dolfijn. Ja. Ze hebben alles zelf gemaakt, zit hier, al het laswerk. Met een klein groepje en de leeftijd is gemiddeld 14 tot 15 jaar. Nou, dat is best knap. Bewegende delen en dan dit op straat zetten. Ze doen al enkele jaren met en ze zeggen dat ze uit het mooie dorpje Maashees komen. Is ook een mooi dorpje. Klein maar fijn, ik fiets er iedere dag erheen. Daar ziet hem trouwens, hè? Ja, dat is hij. Henk. Mr. Halfvast hemzelf met de onderscheiding. Ja, ik denk dat de glimlach zo ongeveer een half jaar nog op dat gezicht blijft plekken. Echt wel, en terecht. Dat mag ook. Er is veel werk verzet in al die 11 jaren. Nou, hier gaan we hem dan krijgen. De Prinsenwagen, startnummer
35. Ja, dit is dan de prins Martijn en zijn prinsesje Romee. Ja, prins Martijn en prinses Romee van de Bessenbinders uit Siebegewald. Die gemeentelijke carnavalsverenigingen trouwens, dat is een mooi moment om dat nog even te vertellen hier in de gemeente Bergen. Die kunnen ontzettend goed samen en die werken op allerhande fronten met elkaar met. Die bezoeken elkaars evenementen altijd en dus ook de reden waarom Martijn en prinses Romee en prins Martijn van de Bessenbinders hier in een halfvaste optocht in Offeren mee doen. Want ze doen voor de 11e keer mee, dus ze zien er nog alle jaren bij geweest. Schitterende wagen trouwens. Ja. Schitterende prinses ook. En die komt volgens mij een beetje uit af van de maat. Hè? Dat kunt u zo zien. Ja, ze weten het wel te vinden daar, die Siebegewalders. Ja, enig chauvinisme kan ik ook niet ontzeggen, heren. Heerlijk, heerlijk. Dan zie je nog een echte Bessem uit Siebegewald van de Bessenbinders. Dan zien ze groot in geworden in Siebegewald. Het echte Bessenbinden. Ja, dan gaan we verblijven in Offeren, als je het zo wilt nemen. We gaan naar CV Niks Geleden. Met een maand of 20 doen we de tweede keer mee. Ja, ze hebben het kasteel van Offeren nagebootst. Ja, het kasteel mogen we het niet meer noemen in Offeren natuurlijk. Het is een ruïne, maar hun hebben dan toch nog een kasteel gebouwd. Met een ridder en een kanon ter bescherming. Mooi, ze doen voor de tweede keer met. Het bouwen al vrij aardig moet ik zeggen. Ze hebben er veel geschikt in en ja, ze hebben een tweede prijs weten te halen bij de jeugdwagens in de lichtjesoptocht in Wel. We zien natuurlijk wel dat de wagen al een beetje geleden heeft, maar toch knap dat ze dit al in het tweede jaar weten neer te zetten. In Offeren hebben ze trouwens de eerste prijs gehaald en een aanmoedigingsprijs. Dus ook in Offeren hebben ze best wel leuk gescoord. Even een vreugdje, mannen. Als er dan zo'n grote halfvaste optocht is, stelt de carnavalsoptocht dan wat voor in Offeren? Of vloek ik in de kerk nou? Nee, dat is een terechte opmerking. Die is natuurlijk wel wat uitdunnen de laatste jaren, want de mogelijkheden zijn hier gering om te bouwen. Ja, de gewone optocht hier in Bas, dat is de helft van wat je nou hier op de televisie ziet. Oké, dus dan wordt er met halfvaste gepiekt, zoals vandaag. Groesbeek is dit. Zo, dan hebben we. Ja, zo dan hebben we Groesbeek. Dit jaar bestond ook C 11 jaar. En de vriendengroep die hebben hier een aantal eentjes op de wagen en een aantal elfjes volgens mij. En zeker aan de oren te zien. Startnummer 32, Mercedes. Ja, bij die mannen kunnen we het niet zo nauw. Zo heet het ook. En de politie is erbij vandaag. Ja, die was trouwens vanmorgen ook bij de briefing, Bas. Je hebt het zelf gezien. Die is ook altijd goed vertegenwoordigd hier in Offeren. Er werd altijd een hele close... wordt er met de politie samengewerkt en dat is goed. En ja, deze groep uit Maashees die bouwt dat een gevangenis, een politiebureau. Ja, je ziet het. 2 boevenkoppen erop. De Bliekers uit Maashees. Ook hier vertegenwoordigd in Offeren. Was vroeger de Maas een belemmering om eroverheen te gaan. Net altijd een beetje hebben we altijd gehad. Maar tegenwoordig komen de wagens meer en meer ook vanuit Brabant hier naar Offeren. Dat is mooi om te zien. Ja, met dit soort temperaturen zitten ze natuurlijk fluitend op de tractor zoals we net zogen. Ja. Want dit is ook een ondankbare taak. Een weer en wind op zo'n tractor te moeten zetten. Want die mensen kunnen niet bewegen, hè, zoals die smertjes. Ja, precies. We hebben het allereerste jaar hebben we best wel het erom gehangen of we mogen starten. Dat was op het gemeentehuis hebben ze besloten van uiteindelijk van het mag gewoon. En het was veel wind toen en dag, maar we hebben veel goed weer gehad gelukkig. Weer een wagen uit Uien, de strooihuikers. Ja. 11 keer doen ze ook al mee.
Ja, en zij hebben een beetje een ludiek thema waar je volgens mij in elke optocht die mee kunt doen, Bas. Lekker simpel, hè? Zij hebben gezegd, wij hebben een band met carnaval. Voor onze Zuid-Limburgers. Een band met vastelovend hebben ze. Hè. Dus, en dat beelden ze hier uit. En ze zullen er niet heel lang over gebouwd hebben, denk ik. Maar toch ziet het er heel fraai uit. En ze hebben mundig gekeken. En ik vraag me trouwens af waar ze hier in de regio zulke grote tractors hebben. Ja, dat heeft misschien weer iets te maken met de goeie man voor André van het loerenbedrijf, waar we de naam niet van gaan nemen. Er zal misschien nog wel een paar bandjes in de loers hebben gehad liggen. Oh, die hebben de stemming er goed in zitten. Ja, Gitaar meegenomen. Het is ook één grote familie wat je hier ziet. Het is allemaal familie. Nou, we zien uien wel heel veel familie, maar ja. Nou, toch nog een stuk kleiner dan Offer, hè? Heel stuk. Ze hadden van de motorkast gebeurd. Langzaam rijden. Ja, dan komen we weer naar de keeper. Het was natuurlijk te verwachten dat er veel met keeper en eier gedaan zou gebeuren dit jaar in de verschillende optochten. Begon Werner Groesbeek, CV de Tierenliers. Ja, Fipronil zorgt vermot alle keeperschuren gewoon op slot. Ja, het spreekt voor zich. Ook daar hebben ze die problemen gekend natuurlijk in Groesbeek. En minnig keeper Hukske is op slot gegaan. Maar ze zien hier op straat nou en ze hebben schik. En ze hebben vanavond dat ik schik in Groesbeek, want toch is vanavond dan weer een lichtjesoptocht. Dus ze gaan van hieruit rechtstreeks weer terug naar Groesbeek. Ga je mij dat nou goed laten vertellen dat er ook een wagen wordt uit Groesbeek die niet meer terug gingen naar Groesbeek vanavond, maar hier blijven vieren? Het zou je kunnen, want het is hier super gezellig. Dus ik kan me voorstellen, want echt, er zit veel jeugd in die tent en de sfeer is altijd geweldig. Optocht nummer 65, de Klepzeikers, ook alweer uit Groesbeek. Eerste keer doen ze mij. De frietent en de sportschool, jongens. Ja, in Groesbeek hebben ze een frietent, die heet Anytime. En ze hebben een sportschool, die heet Anytime. Handig. En dat zien zij eigenlijk een klein beetje aan het uitzoeken of er een verband tussen zit en of er wel een verband tussen zou moeten zitten. Het de sportschool ook een frietpan, toevallig, om de verwarring nog groter te maken. Ons altijd bellen, wij zien altijd te bestellen. Krijgt een stuk vooruit te schuren, nee dan duurt het nog geen uur. Je hoort ons ook niet wakker, nee we komen maar schoonmaken. Ook dan ploft er nog een bom, ja we kriegen alles schoon. En volgens mij is dit plaatselijke Groesbeekse carnavalsmuziek die je nou hoort. Het is een hele tour die omloopt de vloer. Het wordt een avontuur tot in het laatste uur. Ja, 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 ja. Het is echt de clash der culturen vandaag. Het is één grote regionale, uberprovinciale optocht. Natuurlijk met de meeste wagens uit Limburg. Ja, mooi toch? Maar ook flink wat uit Brabant en ook uit Gelderland dus. Optocht nummer 59, daar gaan we naar Ottersum. CV was het maar zo'n feest. Eerste keer dat ze meedoen. Ja, dit jaar zien ze als New Kids in Ottersum klaar. We zien een negengroep van Ottersum en die lopen als de New Kids in een optocht met. Ze hebben meerdere oudere leden van de Ottersumse jeugdraad. En ja, ze hebben schik. Ze hebben de derde plaats weten te behalen bij de jeugdwagens in Ottersum. En ja, zo zien we ook vanuit Ottersum best veel wagens hier naartoe komen. Ja, André, je zegt nou al 2 keer Ottersum, maar als wij normaal op straat staan te presenteren, kregen wij duk genoeg te horen. Het is niet Ottersum, het is Otersum. Ja. Staat ook op de wagen, ziet het daar? Dubbel O. Hoe kunnen we dat fout uitspreken? Nummer 22. Ja, we blijven gewoon in Ottersum. Niet kapot te krijgen. Ja, niet kapot te krijgen. Een groepje van die voor de 5e keer meedoen. En die hebben de onderwaterwereld. In Ottersum verbouwen ze geen huis. En daarom gaan wij maar naar Atlantis verhuizen. Ja, wat landelijk in de politiek ook heel belangrijk is. Er worden te weinig huis gebouwd en het dorpje Ottersum, die hebben er ook last van. En zij hebben een alternatief om te gaan verhuizen naar Atlantis. Misschien dat ze dat eens aan onze regering zullen moeten doorgeven, want water hebben we in Holland genoeg. Misschien is er wel plaats om onder water te gaan bouwen.
Ja, we weten als de zeespiegel maar blijft stijgen dat we uiteindelijk allemaal onder water wonen. Behalve Limburg dan. Behalve Limburg. Ja, hier maken ze de dieken alsmaar hoger. Ja, volgens mij liggen er nog wat brokstukken van een andere optocht in de kop van de Octopus. Ja, de wagens die gaan over de Rijksweg natuurlijk. En de bomen zien we wel gesnoeid, maar soms zien ze toch wat aan de lage kant. En dan ontstaan er wel eens brokken onderweg. Dus u is misschien straks ook het viers straks in de tent, waar ongeveer 3000 man in kunnen. Dus u is dat misschien ook wel een van de grootste jongerenfeesten van zeker dit gedeelte van de provincie mogen nemen. Want als ik zie wat er mij loopt in de optocht. Ja, zeker. Dat is ook echt, we gaan er zelf altijd naartoe. Het is echt een hele happening. Ik moet zeggen, we gaan wel een beetje achteraan staan, Bas. Want ja, die jeugd die gaan echt wel tekeer. Echt leuk om te zien. Ook die prijsdreiging die werd goed ingezet. En er zijn leuke prijzen te winnen. En ja, het werd een groot feest. Optocht nummer 3. Ja, het begint wat het bord op de tractor zit al nog een keer uit Otersom. Hoge zekjes. Ja. Dus met andere woorden, rustig aan. Ja, die hebben zich laten inspireren door de disco-muziek van de jaren 70. En daar willen ze een klein beetje laten herleven. Trouwens, waarom die wagens uit Otersum allemaal achter elkaar in de optocht zitten, Bas, heeft er alles mee te maken hoe dat die hier naartoe rijden en hier de optocht instromen. Dus daarom zie je vaker uit één regio of uit één dorpje een aantal wagens in een halfvaste optocht achter elkaar. En door een bladeren weer als surf hier in ons buikje. Ja. Het is eigenlijk een heel simpel systeem. Wie ze hier aankomen op het opstelcircuit, dan wordt via een soort van ritsmethode giet men een parcours op en dat anders kun je met die wagens niet meer langs elkaar. Ze zien allemaal van tevoren genummerd. Dat gebeurt al bij opgaven, worden die genummerd. En daarom komen die nummers ook kriskras door elkaar hier. Ja. Ja, we hebben hier geen groot parkeerterrein waar we kunnen rangeren, zoals het zo mooi heet. Dus we moeten dat op deze manier doen. En dit had ook wel wat. We zien allemaal met duo's op straat normaal gesproken. Dus we kunnen makkelijk kijken wat voor nummer ik heb eraan. En we doen het net zoals we het hier doen. En we vinden het ook heel fijn, Bas, dat je erbij zit. Dat je ons kunt aanvullen op het moment dat we stilvallen. Want dat gebeurt wel eens. Maar op straat wat minder. Maar... Nou, ik zal ook dan nog even aanvullen, want ik voel me op dit moment erg aangesproken bij start nummer 33. Geef misschien ook wel knap lelijk. Uit wel. Ja, knap lelijk uit wel. Ja, die zien voor de 6e keer hier. En die hebben het over de archeologie in Wel. Ze hebben van die archeologische dagen in Wel. En dan laten ze van alles zien wat ze in de Welse grond teruggevonden hebben. En ja, hebben ze weten uit te beelden door samen met de Flintstones terug te gaan in hun tijd. En dat doen ze mooi. Ze zien rustig worden in Wel. En in de Wel lichtjesoptocht en in Uien. Dus ze hebben het heel goed gedaan met deze creatie. Ja, maar de man op de tractor is enorm het voetelen. Want eigenlijk zou je dit gewoon met de veut moeten doen. Ja. Maar daar zit op een tractor. Ja, Fred Flintstone zien we. Voor op zo'n dochtertje Pebbles. Ik weet niet of dat... zou je dat Barney zien dan? Ja, dat is Barney. Ja, dat was Barney. Dat was Barney. Ja. Ja, wel heel mooi gedaan. Leuke pankjes. Kijk, zo kan ze wel zien dat ze niet heel veel moeite hoeft te doen om toch met een combinatie van kleuren. Ja. Den Barney giet helemaal los. Om toch hele leuke pakjes te krijgen. Leuke combinatie van oranje en blauw. Ja. Oh, ze hebben kijk, de dynamiet of de TNT leed achterin. Kijk, is helemaal in trance deze jongeman. Die gaat nog helemaal op in een rol. Dat is mooi om te zien. Wat Ice-T, wat niet allemaal duurt met mensen. Ja. Ja, de gemeente Bergen heeft een rijk archeologisch verleden. En dat komt mooi hier tot uiting in deze officiële halfvaste optocht. Ja, en ook volgens mij zien die wagens met elkaar of achter elkaar heen naartoe gereden. Want ook de volgende wagen komt uit Wel. Een aantal jaren geleden nog uitgekozen dat leukste dorp van Limburg. De beurtjes stonden nog steeds bij de entree van het dorp. En ook deze mensen die gaan er helemaal voor. Het is de Prinsenwagen, als het goed is, van de Maasjoerd zelf. Man of 30 moet erbij opstaan en mij lopen.
Ja, in Well hebben ze wel een hele mooie traditie. Want daar wordt de Prinsenwagen elk jaar gebouwd door de buurt van de prins en door de vriendengroep. Dus de vriendengroep GEK, zoals ze zich noemen. En de buurtvereniging waar prins Maarten woont, die hebben deze fantastische Prinsenwagen gebouwd. Een traditie waar menig dorpje hier een voorbeeld aan kan nemen in de regio. Hartstikke mooi, zoals ze dat wel steeds doen. Ja, en het blijkt dus duidelijk dat in de buurt waar prins Maarten stammen woont, dat door redelijk wat mensen met twee rechterhanden wonen. Ja, dat moet wel. Kijk eens, echt symbool van de Maasjoerds voorop. Ja, ze hebben ook enorme loodsen waar ze in kunnen bouwen op Vloeghaven Niederrhein. Dat is een van die grote loodsen. En dan bouwen ze gezamenlijk met alle groepen. Dat is mooi om te zien. Er komt af en toe een frietwagentje voorbij. Dat is heel veel harmonie, daarin wel. En het is fijn dat ze die mogelijkheden hebben en daardoor ook zo'n grote creaties kunnen bouwen. En dat is natuurlijk het grote probleem van de kleine dorpen, net als Afferden en Bergen. Die hebben dat soort mogelijkheden bijna niet. En in Well hebben ze het gelukkig wel. Klinkt mooi. En het brengt ook wat teweeg door samenwerking van alle groepen daar. Maar het is ook wel mooi dat je als Offeren met Well die samenwerking hebt. Ja. Ja, dat gaat al een aantal jaren zo. Offeren heeft zich een beetje laten inspireren door de lichtjesoptocht in Well. En toen zien ze gaan samenwerken. Nou, kijk nou toch eens. Voor de verandering zien ze een keer niet te laat, maar op tijd. CV Duc de Lood uit Milsbeek. Ja. Prachtige wagen. Prachtige wagen, ja. Ze hebben zich laten inspireren door motorbendes. En helaas een beetje in de negatieve sfeer zeggen nog meer ellende met deze motorbende. Ja, het is nog een beetje negatief in de neus, maar ik hoorde gisteren ook, er zijn ook motorclubs die dat geen leuke woordspeling vinden, een motorclub. Dus negatief in de neus, maar er zijn ook heel veel oude rockers die op een motor zitten. Die, nou ja, negatief, maar wel milieuvriendelijk, want dit is een volledig elektrische motor. Dus een motorclub no cilinder, mogen we dat zeggen? Ja, dat mag. Ja? Dat mag, ja. Ja, wat ook leuk is dat ook deze wagen komt weer uit Well. Genne Zeik, ik denk uit 2009 dat ze opgericht zijn. Zien we een man of 20 doen voor de 8e keer mee. En dit gaat over de lichtjesoptocht op het water die ze hebben in Well. En het is wel leuk dat ze ook wel een beetje zelfreflectie hebben in het dorp, hè? Ja. Nou, Well die hebben een lichtjesoptocht. Ieder jaar met vastenavond op maandag. Maar als het vaarseizoen in Well voorbij is, want in Well liggen nogal wat jachthavens en daar kunnen nogal wat recreatief varen, dan is er ook een lichtjesoptocht. En de lichtjesoptocht is op het water. Alleen geen mensen weet schijnbaar dat het gehouden wordt. Ja, en dat zeggen ze zelf. Er staan heel weinig mensen even de kant te kijken, ja. Maar dat komt misschien ook wel omdat die meren daar wel vast groot zien. En dat ze dat van de zijkant niet allemaal kunnen zien. Misschien moeten ze wat buurtjes gewoon regelen, zodat het publiek mee kan varen. Nou, net als in de Amsterdamse grachten of zo. Ja. Ja, dat zou misschien een goed idee zijn. We kennen er een paar hier wel, we zullen het eens voorstellen. Kijk eens door. Mickey en Minnie Mouse. Sambik. Het geurt net. Ja, het geurt net. Ze zullen wel met over de pont zien gewoon en hebben ze gedacht van het geurt net. We kregen hem net over de pont heen, maar het is natuurlijk een bijzonder grote wagen. En het thema hebben ze Disney en het is zeer herkenbaar. Een wagen met Mickey en Minnie Mouse en Pinocchio, Knabbel en Babbel. Ja, het Disneyland kasteel zien we zelfs. Wie er is geweest, herkent het natuurlijk. Ze hebben ook tweede prijzen gehaald in Vortum, Vielingsbeek, in Zambek goed gescoord. En een mooie wagen van de andere kant van de Maas. Het gaat net. Maar het is wel leuk dat zo'n mooie wagen die echt gezien mag weren, dat hij ook al vandaag aan de 5e optocht meedoet, hè? Ja. Nou, misschien is dat wel een beetje het succes van de halve optocht, Bas. Mensen die heel veel werk doen om wagens te bouwen, die krijgen 3 weken na de vastenavond nog een keer de kans om hun mooie creaties op straat te laten zien. Ja, ook weer een hele mooie wagen. We gaan toch weer even terug naar
Nou wel, de piratenmuts had al iets geleden. Dit heeft iets met een jubileum te maken. Ja, wat we net al zeiden, wel is heel veel watersport. En door lid een bedrijfje wat er 10-jarig jubileum heeft gevierd. En dat beelden ze nou eigenlijk een klein beetje uit. Ankers uit, want we zien gestrand op het jubileumfeest in het Jortseland. Ja, dat is misschien wel een leuk verhaal, want het was, vroeger was dat immers Martin Valks, beter gezegd, daar had je een bedrijf. Ja. En er is iets totaal anders kan doen en die bestiert nou min of meer de jachthaven dan wel, hè? Ja, Martin Valks is eigenlijk degene die jachthaven daar in wel helemaal runt. En ondertussen is het een begrip geworden in de hele regio. Ja, en zo zie je maar dat ze af en toe eens een keer iets aparts moest doen in die leven. Het roer omgooien, dat is wat ze gedaan hebben. Ja. Martin en Lianda Valks. We gaan naar Zandbeek, de Zootskieters. Het Koos Choir. Ja, dan denk ik dat we het een ander nummer hebben. Gok ik. Want dat zou je in de wagen inderdaad samen moeten doen. Stap nummer 68. Ja, het zou kunnen. Ja, het is een partyboot. We zien het. Ja. Ze zijn al 6 jaar fanatiek wagenbouw. Hebben veel grote prijzen gewonnen. Maar ze zagen wat problemen op zich afkomen. En dat had te maken met een tekort aan uitgaanscentra's. En zorgen om de zeespiegel. Ze hebben dat gecombineerd. Ze hebben een partyboot gemaakt. Daarmee hebben ze een uitgaansgelegenheid. En ze hebben geen last van het hoogwater. Ja, en ik vroeg me af of deze boot wel zo milieuvriendelijk is. Want ik zie geen mast namelijk. Goed gaar heeft deze groep prachtige wagen weer gebouwd. Alweer goed wel. Dit heeft ook weer met hoogwater te maken, ja. Mannen. Ja, de Goedgaar die hebben ook 11 jaar jubileum. Maar ze hebben ook uitgebeeld de dijkverhoging in wel. Want doordat die Maas af en toe wat buiten de oevers wil treden, daarom hebben ze de dijken wat verhoogd. En dat had een beetje een probleem opgeleverd in wel. Want er was een bed and breakfast. En die bed and breakfast, die hebben een route met kleine autootjes. En die hebben een hele route nou moeten verleggen, omdat die dieken in de weg liggen. Dus je ziet zo'n klein Fiatje, zo'n eierdupje. Nou, die hebben een route met eierdupjes. En die hele route hebben ze nou moeten verleggen, omdat in wel ter bescherming van het dorpje de dieken worden verhoogd. We gaan naar Zandbeek, jongens. Optocht nummer 28. Mooi niks. Ja, mooi niks. Het is eigenlijk mooi. Het is een jungle dan ze uitbeelden. En een mooie tijgerveur op. Ja, en als het goed is zit er ook een olifant achter. Dat moet al in beeld komen, ja. Mooie creatie uit Zandbeek. Een jungle als thema. Ja, Tarzan is een aantocht volgens mij. Ik hoorde hem al roepen op de achtergrond. Weer een ander soort verlichting. We zien er heel veel lichtslangen of LED-verlichting. Deze kiezen dan toevallig voor grotere lampen. We hebben dit wel samen gezien, Maat. En ik vond dat niet eens verkeerd uitzien. Zo'n grote lampen geeft ook weer een bepaald mooi beeld. Terwijl we ook door een creatie hebben gezien met heel veel LED. En dat was een enorme LED-show. Er was een man de hele 3 maanden mee bezig was om dat voor elkaar te krijgen. Maar zo kan het ook. Het zijn allemaal Tarzans. Ja, een paar James, maar die zussen niet omdat die Tarzans zo breed zijn. Daar had ik niet op gelet. En dit is dat aangerookt, zie je? Ja, tegenwoordig nemen ze gewoon de eigen pleitjesdraaier mee. Ja. En een discjockey op de wagen. Ja. Maar wie leuk is dit om te zien dat er zoveel jeugd is die dit soort wagens bouwt. Dus je zou eigenlijk kunnen concluderen van het zit wel goed met de toekomst van het wagenbouwen.
Een opmerking erbij is, die ze moest maken, is er moeten wel genoeg bouwplaatsen zien. Ja, dat is heel erg belangrijk. Ja. Maar geen bouwplaatsen, geen wagens. Sommige mensen noemen het de frietuit, anderen zeggen de Euromast, omdat ze er voor een euro in kan klimmen. De Nijentoren van de Looi. Ja, dit is een wagen van de KULU uit de Looi. En ja, die hebben zich laten inspireren door den uitkijktoren door aan de Rijksweg staat. En ze maken zich ook een beetje, zien allemaal verkleed als bevers en ze maken zich eigenlijk een klein beetje zorgen. Want er zien wat bevers in de buurt geconstateerd. En die vragen zich af of misschien die bevers ook wel aan dat staal van den toren zullen gaan knagen. Dus dan zou de toren misschien wel een klein beetje in gevaar komen. Zit je er al in geweest? Ik ben er nog niet in geweest. Nee. Ik ben erin geweest en ik denk dat bevers nog het minste probleem van den toren zullen zien. Want die knauwen zich toch echt de tand op kapot. Het waren meer bevers die er bovenop stonden. Dat als hij zo hoog is dan Bas? Of? Hij is behoorlijk hoog, ja. Als ik een bever zou zien, ik kwam niet verder als het eerste trapje. Ja, het jungle. Het blieft een beetje een jungle. Maar nee, zoals hier... Sterker nog, we gaan over de provinciegrens, we gaan overloeien. De Lonse jungle. Tja, we zitten in een Maasduinengebied en de ene jungle is er niet voorbij of de andere komt er weer aan. Maar ook deze hebben zich laten inspireren. Altijd een goed thema in de optocht in de jungle. Een dier nabootsen, dat kan. We zien allemaal net stellige apen natuurlijk, maar ook deze jungle mag er wel zien. Ja. Van de Lonse jeugd uit Overloon. Die zich natuurlijk hebben laten inspireren door den dierentuin en door in Overloon lid. Ja, zeker. Kijk, Bokito is erbij. Erg rustig voor zijn doen. Hij zal wel onder de medicijnen zitten. Ja. Nou, toch wel. Of misschien grote ogen. Een offersbettertje zou je misschien ook nog kunnen. Ja, hadden we er maar in gehad, hè. Nou, we blijven bij de beestjes. Nijbergen, Nieuwbergen, 34 man, sterk. Doen voor de 6e keer mee CV tot het Rijntje. Ja, die hebben de Bergse politiek een beetje op den hak genomen. Want door al dat politiek geknungel vertrekken wij deze carnaval maar naar de jungle is er geleus. En door politiek geknungel gaat er vooral over dat hier de ene partij heeft gezorgd dat wethouder A aftrooi. En de andere partij heeft gezorgd dat wethouder B aftrooi. En dat betekende dat de burgemeester het hier helemaal in er eentje heeft moeten doen een tijdje. Totdat er weer een tijdelijke coalitie is gevormd. En dadelijk, na 21 maart, denk ik dat André en ik de nieuwe coalitie in Bergen gaan vormen. Wij hebben ons straks bij de burgemeester aangemeld als wethouder. En die is er nou over aan het denken of ze de verkiezingen in Bergen wel gewoon laten doorgaan. Ja, maar je moet al beginnen met het innen van het wachtgeld, heb ik begrepen. Ja, dat leek ons een goed idee. Dan kunnen we volgend jaar weer een live uitzending hier creëren. Dat hebben we, ik denk dat we dat rond hebben. Dus we gaan hier en daar wat lintjes doorknippen, af en toe op de fotomat en dan komt het helemaal goed. Ja, maar ik heb ook wel gehoord dat burgemeester Manon Pelser van plan is om dat wachtgeld aan hoe te gaan betalen in kipsticks en kiersblokjes. Ja, die staan trouwens nog achter ons. Als je die zoekt, dan... We gaan, als je in Gennep de brug over gaat, dan ziet je gauw genoeg in Oefeld, maar ook in Beugen. En deze jongens en meisjes die komen uit Beugen, be good. 50 man sterk en ze doen voor de 4e keer mee. Ja, ze hebben het als thema genomen het energie-imperium. Ze hebben eigenlijk volgens mij, als het goed is, een kerncentrale gebouwd. Eigenlijk als tegenhanger van de groene energie. Ik dacht eigenlijk dat we van de kernenergie af zouden gaan. Maar kennelijk hebben ze in Beugen er andere gedachten bij. Ja, we zien eigenlijk hier en daar de windmolens boven onze bomen uitkomen. We beginnen aan zonne-energie hier in Afferden. Maar in Beugen daar hebben ze nog een kerncentrale. Ja, er lopen er een paar bij waarvan ze dus kunnen zeggen die hebben al iets te veel straling gehad. Ja. Maar ze vieren wel lekker hun eigen feestje. Dit is ook wel weer een hele mooie wagen, optocht nummer 27. Heel de dorp, jongens. CV moet kunnen. Ja, ook zij hebben zich laten inspireren door de ruzie in de Bergse gemeenteraad. Hè. Dus de gemeenteraad is met man en macht vergaan. Dus wij verlaten het schip voordat het dadelijk helemaal vergaat. Ja, je weet dat beter als ik, mannen. Zien er nog bepaalde personen uit de gemeenteraad die spreken lieken van deze figuren?
Ja, ik durf niet te zeggen of dat dit helemaal liekende figuren zijn. Als ik zo naar onze wethouders kijk en de alt-wethouders bekijk, lieken ze er niet heel erg veel op, Bas. Maar... Oh, dus die met de groene kop, die zit ook niet in de rood in Bergen? Nee. Dan zal er wel de echte schrik zien. Ja. En hier hoorde nou echte offerse carnavalsmuziek. Oh, eindelijk. Ja, dat hebben we langer moeten wachten, maar het is er. Ja, 3 keer niks. Uit de looi. Ja, ze zeggen dat ze altijd pech hebben. Ja, ik weet niet, dat kan ik niet beamen. Maar ze zeggen, wij hebben niks te verliezen, want wij vissen altijd never de prijzen. Altijd pech uit de Wellerlooi. Wel leuk om te zien dat op verschillende tractors ook de bekers die ze gewonnen hebben meegenomen werden. Is dat ook een traditie? Ja, ze zijn allemaal super trots op wat ze verdienen. En dan gaat het niet zozeer om de geldprijzen, maar zelfs die beker, daar zijn ze erg trots op. En die gaan over met naartoe. En dat is, dat doen ze het voor. Dus gelukkig kregen ze ook nog wat geldprijs. Dat was de kosten van zijn wagens. Ze zijn natuurlijk toch wel erg groot. En met dat kleine zakcentje wat ze ermee verdienen, ja, er zal in ieder geval ook wel wat te drinken van gekocht worden, maar ook materialen voor het maken van deze wagens. En de beker, denk ik niet in de bekerkast. Cameraman, dat moet een dag voor zijn leven. We hebben allemaal zoveel jonge gasten voor de lens. Hè? We gaan weer even terug naar de Louis. En dan krijgen we weer onze Euromast. Dankbaar onderwerp schijnbaar geweest. Ook dit jaar weer in de Loise carnaval. Tap en pul met 3 keer 11 personen doen voor de 4e keer mee. Ja, zij denken dat je van u ten uitkijktoren van de Looi, dat je door van een Eifel tot in Zeeland kunt kijken. Bas, geen wat er helemaal bovenin geweest, maar... Ja, het was bewolkt vandaag. Dus het zou theoretisch nog wel kunnen dat je zoiets zou kunnen kijken. Ja, wat nog onwaarschijnlijker leek is dat naar verluidt zien ook Kim Jong-un en onze grote vriend Oom Donald uit de VS erin geweest. Dat leek me iets minder waarschijnlijk. Ja, je hebt een wagen met sprookjes en je hebt een wagen dat gelooft iets sprookjes. Ja, en de Trump Tower, die ziet er volgens mij toch echt iets anders uit. Ja, uit Heijen. En door deze mee, of althans ze doen hier ook mee bij de kleine wagens. En dit is wel heel mooi. Dat doet me een beetje aan de Efteling denken. En dan boem de Jaankiek. Ja, en de inspiratie is de elfen van de 11e. Ja, hoe kun je het verzinnen? Een mooie sprookjesboom van HEL. Ik denk, was dat nog wel verder. Dat zien dus de Heese ellebooglifters. Ja, dat is ook ontstaan de naam. Op een vrijdagavond in de kroeg, daar zaten die vrienden altijd bij elkaar en ze moesten een naam bedenken voor de carnaval. Tja, en het was toen de vriendengroep van destijds Prins Nick. En de versching kwam met deze naam en dat hebben ze zomaar gehouden. De groep van de wortelpinnen. Ze zien het ding met de fiets, een paar kilometer hier vanaf. 11e van de 11e. Ja, er was niet natuurlijk grote bouwen om iets heel indrukwekkends te maken. Vooral de keuze in die balunkes, die groene balunkes erin te halen, is visueel gezien erg geslaagd. Ja, dat is mooi. En hij kijkt zijn ogen uit hierin af. Had het gezien? Ja. Toch weer dat chauvinisme bij jou, maat. Ja. Ja. We zijn best wel trots dat we hier in Affelberg gewonnen hebben. We zien er ook de juryleden toevallig voorbij lopen. Die komen uit Otersum. We hebben een aantal juryleden, voor mij een 10-tal. En dit waren er 2 uit Otersum. Dus we hebben uit de regio behoorlijk wat mensen bereid gevonden om hier te komen jureren.
optocht nummer 29 uit Siebegewald. Mooi geklooi. Met een man of 40 en ze doen voor de 9e keer mee. Ja, een groep van 25-jarigen noemen ze zichzelf. Ik durf mijn hand er niet voor in het vuur te steken of ze allemaal 25 zien. Maar zij zeggen, wij laten ons inspireren door de koude temperaturen van carnaval. Die wisten toen nog niet wat voor temperatuur wij vandaag hier met halfvasten zullen hebben. Maar ondanks de koude temperaturen gaan zij gewoon vastelavond vieren. Ja, de onvermijdelijke skihut. Het duidt het toch altijd erg goed, hè? Het après-ski gevoel bij de jeugd van tegenwoordig. Dat mag ook, vooral als ze de eerste paar keer meedoen. Maar op een gegeven moment het niveau mag omhoog. Dus het werd het eerste paar keer toegelaten. We gaan ieder jaar kijken met een hele groep deskundigen. Er worden jury of rapporten opgemaakt. En als het voldoet, dan doen ze met. En na een aantal jaren moet de skihut achterwege blijven. En moeten ze toch overgaan naar andere creaties. Ja, als ik de muziek hoor, denk ik van, daar kunnen we een dag om de hoek. Maar het is CV altijd schik, uit Venzelder Heide. Doen we de 6e keer mee. Ja, welcome to the barn. Dat is hun inspiratie. En ze zeggen de overheid probeert de boeren te klieren, maar wij laten ons niet bestieren. Kennelijk heeft ook in Venzelder Heide een aantal boeren toch wel last van onze overheid. Die de boeren het af en toe lastig maken om hun vak uit te oefenen. Maar deze mannen en vrouwen uit Venzelder Heide die laten dat niet over zich heen komen. Eerste in Otersum en Venzelder Heide de tweede plek in Haps. 6e in de Superpoelenbox Meer en 13e. Dat vind ik dan een beetje raar in Wel. Ja, maar dat heeft met licht te maken. Waarschijnlijk is hun lichtkwaliteit dan... dan hebben we het overal wel licht met de lampjes. Ja, maar het valt me niet tegen als ik dit zo zie. Best wel mooi beleefd. Maar ik moet zeggen, we hebben zelf wel mogen presenteren. En dat was echt, het niveau was echt hoger geworden dit jaar. Het zag er schitterend uit. De nieuwe technieken, LED-verlichting, wat ik al straks al zei, dat maakt zoveel dingen mogelijk. We hebben mooie loopgroepen gezien. Het was echt een plekje daarin wel. Ja, en de spanbanden te zien had je de kop wat geleden. Ook de Picobello Club. Ik ben er zelf persoonlijk heel druk langs gereden. Het komt wel. Met een man of 18 doen we de 4e keer mee. Ja, de Picobello Club, dat was... eigenlijk de laatste seksclub aan de Rijksweg in Wel. En die is onlangs is die afgebrand. En daar is de brandweer voor uit moeten rukken om dat brandje door te blussen. Het was op dat moment wel een lege tent waar niks meer in stond. Maar toch heeft dat heel veel Wellenaren geïnspireerd om in de optocht iets mee te doen. Op zich natuurlijk altijd leuk, hè? Seksclub uitgebrand, brandweer uitgerukt. Ja. Het ging er het aan toe. Als het goed is, gaan we naar optocht nummer 66. Dat klinkt alsof we bijna aan het eind zien, maar dat heeft alleen maar met startnummer te maken. Beugen. Burgers gevoor. Ja, het is geen gevoor, maar vroeger misschien wel met de Indianen. Dat beelden ze uit. Het is toch wel een heel aparte Indiaan. Ik zie... Het is meer, is dat Winnetou of Felicity? Ik kan het niet goed zien, maar het is in ieder geval een groep van 15 en 16-jarigen. En hebben gewoon dit jaar maar eens als thema genomen, de Indianen. Ze hebben een stamhoofd, een mountain valley en een totempaal en een gier erop. En de slogan is eigenlijk, wij zien als Winnetou. 3e geworden in Milsbeek, 4e in Beugen en 10e in Boxmeer. En Django Wagner brengt ons weer naar Beugen. Altijd goed, 20 man sterk. Doen we de 4e keer mee. Ja, ook zij hebben zich door het weer laten inspireren. Want zij hebben een wagen met als thema Winter Wonderland. En daar staan een heleboel Eskimo's op. En zij zeggen cyberaanvallen laten ons koud. Maar klimaatsverandering maakt ons benauwd. Dus zij maken zich niet zo druk om wat er met de computer fout kan gaan. Maar zij houden wel het weer en het klimaat heel goed in de gaten. En ook in Beugen wordt Limburgse vastelavond gezongen.
2-3. Tegenwoordig die tweeën. Of beter gezegd, Christel en Quinn. Oh, den Eskimo op het einde, op de achterkant, dit is wel heel mooi gemaakt. Mooi stukje vakwerk. Ah, schat. Dat is het moeilijkste van gezichten, om er een uitdrukking op te krijgen. Enorme wagen komt er nu aan. Carnavalsvereniging Stop met Kwatsen. We gaan nog even door, zee niet. 39 man sterk uit Siebegewald. Ja, dat is een combinatie. Dit CV Stop met Kwatsen. Er waren vroeger 2 groepen en ze hebben zich samengevoegd en doen in deze samenstelling voor de eerste keer met. En hebben als thema Egypte. Egypte is voorbij, maar met carnaval dan feesten wij. En dat hebben ze gedaan de afgelopen periode. Dat gebeurt natuurlijk wel eens, dat groepen te klein worden of dat ze het alleen niet meer af kunnen. En dat hebben we hier in Afferdocht gehad. En dan voegen ze zich samen. Waren ze vroeger misschien, vijanden is een groot woord, maar concurrenten. Dan nou gaan ze samen over straat. Zo kan het ook, het is heel mooi om te zien. Nou, zien we wel dat best nog veel gebouwd. Die hebben een redelijk grote optocht ook op de zondag. Er staan bijna geen mensen meer langs de weg, maar die zitten allemaal in de optocht daar. En het loopt toch gesmeerd allemaal. Ja. Dat komt in een olie. Oliehebbers. Ja, dit is ook de roeders of behuurlijk in de olie hoor. Die hebben ze uitgeroepen tot Miss Holland, geloof ik. Ja, de Cherubim. We gaan naar Gennep. Optocht nummer 8, weer een boot. Nog een rondje. Ja, dit is een boot van een optocht van Gennep. Dan gaat er over dat er sinds kort een boot over de Niers vaart. De Niers, het kleine zijriviertje van de Maas hier in Gennep. En dan let er af en toe aan bij een vlonder. En de vlonder die schijnt nogal wat centen gekost te hebben. En dat heeft ertoe geleid dat er in Gennep nogal wat verdeeldheid is of dat het wel weg is geweest. Misschien trouwens dat de vlonder ook een rol gaat spelen bij de Nejaarsduik. En ze altijd in Gennep in de Niers haalden. Ja, de bitcoin hè. We hebben er de laatste tijd veel over gehuurd. De raddraaiers uit Heijen, die hebben er zelfs een ganse wagen over gebouwd. Ja, ze hebben ook als thema met de bitcoin als garantie gaan wij naar Hawaii op vakantie. Want ze hebben best wel een beetje vroeg ingezet op deze bitcoin en hebben ermee gespeculeerd. En dat heeft geresulteerd dat ze regelmatig goed op vakantie konden. En zelfs naar Hawaii. Maar ja, door het een beetje terugvallen van de waarde van deze bitcoin hebben ze toch maar besloten om dit jaar tijdens de halfvaste optocht in Nederland te blijven. Of ja, sterker nog in Offeren te blijven. Dus we zien eigenlijk best wel blij dat de bitcoin onderuit is gegaan en dat deze groep uit Heijen met een kleine 40 man naar Offeren is gekomen. Maar goed, die hebben zich goed op ingespeeld destijds. Vroeg ingezet en een paar keer naar Hawaii geweest. Ja, routewissers hebben ze normaal gesproken niet. Ze gaan nu op Hawaii. Carnavalsmuziek uit Maastricht en ook alvast een voorproefje op vanavond hè, in de tent. Ja, ik heb vanavond ook nog afgetoet, dus ik denk dat... Ja, vanavond in de tent, voor wat je straks al zei, een kleine 3000 man. Zeggen ze 2990 jeugdige, André en ik en nog een paar andere alderen. En daar komt Fabrizio vanavond ook naartoe. Ja. Mensen die de illusie mochten hebben om eventueel door ook nog heen te gaan, volgens mij is het hopeloos uitverkocht. Hè? Correct. Strak uitverkocht. Otersum, zeggen we nou voort. Ook weer een schitterende wagen. VC Noitus, 18 man, zien ze sterk en ze doen alweer voor de 10e keer mee. En ze hebben als motto volgens mij, het is een zwijnenstal. Als ik me goed, ja zeker, het wilde zwijn zit vuur op. En ook dat gaat over de politiek. En je ziet het wel, in de Bergse politiek ging het niet helemaal lekker.
In de Nederlandse politiek gaat het niet helemaal goed. En zij vinden dat het ook een ontiegelijke zwijnenstal is zoals het in de Gennepse politiek gaat. Dus eigenlijk is het qua politiek dus nergens helemaal in orde. En dat hebben zij hier met deze wagen uitgebeeld. Ze hebben ook in Boxmeer, in Haps, in Gennep en in Otersum aan de optochten metgedaan. Ja, we kunnen zien dat het begint zich nog wat sneller op te volgen. De wagens zitten wat korter achter elkaar. En we krijgen nu dadelijk in de wagen. Die komen van Hulwietweg, namelijk uit het land van Maas en Waal, uit beneden Leeuwen. Ja, daar zijn we ook best wel trots op dat de aantrekkingskracht van deze optocht zeer ver reikt. En ja, het zijn de boyers uit de beneden Leeuwen die hier een creatie hebben neergezet van Donald en Mickey in Tirol. Ja, die hebben ze dan eens een keer naar Tirol gebracht. Na 11 jaar de grootste lol nemen wij Donald en Mickey mee naar Tirol. Ja, dat kan. En trouwens, beneden Leeuwen is helemaal niet zo wiet af van Afferde. Van Afferde Gelderland dan. Dat is maar een kilometer of 5, 6. Dus ja. Ik denk dat dat hun geïnspireerd heeft om hier naar Afferde te komen. Ja, ze hebben er ongeveer 2,5 uur voor nodig gehad om hier te komen. Dus, en van hieruit gaan ze straks weer naar Groesbeek. Dus dan zien ze wel weer op de goede weg terug. Het zijn echte optochtlopers, zoals ze zelf zeggen. Deze broeiers uit beneden Leeuwen. Startnummer 61 uit Venzelderheide. Niet te houden zien ze. Maar we zien weinig mensen op de wagen, maar vooral achter de wagen. En dat zul je er een stuk of 32 moeten zien. Doen al voor de 11e keer mee. Hey. Ja, zij hebben het over de klok. En de klok, dat is niet wat er in de kerktoren hangt, maar de klok, dat is door de plaatselijke kroeg en de plaatselijke frietent. En de klok die gaat sluiten. En als die weg is, dan is er dus geen kroeg en geen frietent meer in Venzelderheide. Want Venzelderheide, het kleine dorpje tussen Otersum en de Duitse grens in, ja, die kampen ook met een teruglopend aantal mensen. En de horeca kan daar waarschijnlijk niet de kop boven water houden. Ze kunnen althans geen opvolger vinden en die klok daar gaat overnemen. Ja, dat is wel jammer, want ik was nog niet zo heel lang geleden in Venzelderheide. En toen huurde ik nog redelijk goede verhalen over de frietkroon. Maar ja, het is gewoon moeilijk om in een klein dorp zo'n gelegenheid boven water te houden. Ja, het is helaas niet gelukt. Laten we hopen dat er misschien nog eens opstiert opnieuw door de frietgietbak in Venzelderheide. Als het goed is dit optocht nummer 43. Ja, het Gert van Egens alweer uit Venzelderheide. Ja, die hebben als thema genomen de Formule 1. Ze laten hier de Formule 1 pitstraat zien en ze bouwen dit jaar voor het eerst. En met 4 man hebben ze deze creatie weten te lassen. Dus knap. Ze zijn eerste geworden bij de jeugd in Otersum en hebben een aanmoedigingsprijs gekregen in Venzelderheide. De Formule 1 pitstraat van de Waldkrekels uit Venzelderheide. Ja, en wat ik heel knap vind is dat ze, zoals Max het zelf geer heet, ze hebben hem zonder beugel in de wagen gezet. Want daar helpt de helemaal niet van. Nee. Deze gaat wel veel sneller, denk ik, als zijn nieuwe creatie. Want het is een stukje kleiner. Had je het gezien? Max heeft de vriendin meegenomen en een ganse haren meegenomen, zo te zien. Nijbergen, Spuit 11. Oh, dat gaat weer over het voetballen. Maar dan niet over Oranje. Ja, indirect dan, toch? Ja, ze hebben het thema wel aangepakt. IJslandse vikingen die gaan naar het WK voetbal. Nederland dus niet. Maar ja, ze steunen ze wel. Dat doen ze dan wel. Maar goed, we hebben dan geen mannen die erheen gaan. Maar we hebben in ieder geval wel vrouwen gehad die een glansrol hebben gespeeld de afgelopen jaar. En ook een mooie rol voor Lieke Mertens, die ook uit Bergen komt natuurlijk. Ze is hier gehuldigd een paar maanden geleden. En ze doet het erg goed. En we zijn erg trots dat ze dat gepresteerd heeft op die mooie damesfinale. En
Gelukkig hebben we de vrouw nog, zeggen we dan maar. Ja, we kunnen Lieke ook goed het roet halen, want die hebben ze een oranje hesje gegeven volgens mij. Ja, door achter de wagen loopt ze. Ja, ik weet niet of ze zelf is. Ik denk dat ze nog in Barcelona zit, maar... Ze zal het Barcelona-shirtje wel eronder hebben, denk ik. Ja, volgens het zou zomaar kunnen dat het hier warmer is dan in Barcelona op dit moment. Het zou kunnen, het zou kunnen. Nee, dat is Lieke toch niet. Ze liekt er niet op. Terwijl het nog steeds lekker toeven is in Den Hof. Echt toch? Ja, bij elkaar gerapt. Die komen uit Groesbeek. Dus als het goed is, hebben die vanavond nog een feestje vooropgesteld dat ze niet hier in de deur blijven. Ja, zij hebben een creatie die gaat weer over de kermissen. En het gaat er dus weer over dat die kermissen langzamerhand uit de dorp gaan verdwijnen. Dat is uw inspiratiebron geweest. En zij zien wel een groep die regelmatig in de prijzen zal vallen. En ik denk dus dat die zeker vanavond nog even met zullen trekken in de lichtoptocht. En er vanavond nog in Groesbeek zal zien. Je kunt dus live zien dat de suikerspinnen dat die gewoon hier in de optocht gemaakt worden. Ja, en ik heb nog even mijn informatie gecheckt. En dit is inderdaad de groep die dit jaar in Groesbeek heeft gewonnen. Maar die gaan dus niet terug naar Groesbeek vanavond. Die blijven in Offeren om te feesten. Dus dat is wel heel bijzonder. Dat is knap. Okay, ja, dat is mooi. Ah, jongens, kijk eens wat een schitterende wagen. Echt wel. Ja. Alles erop en eraan, hè. Ja. U kunt weer in- en uitstappen. Je kunt er ook wat een beetje mee voorstellen dat die in Groesbeek gewonnen hebben, ja, inderdaad. Maar je ziet er inderdaad ook weinig verlichting op, dus de reden om naar Groesbeek te gaan is heel klein natuurlijk. Ja, met die 6 lampjes voorop komt ze natuurlijk niet ver. Nee. De niksnutters. Ik denk dat start nummer 69 was. CV0, maar niet uit Groesbeek. Die wil ons nou voorbij zien komen. Ja. Ze zien ladder zat, zeggen ze. In Groesbeek verdwijnt kennelijk de ladderwagen. En dus hebben ze de brandweerlieden maar er is een feestje van gemaakt. Want als ze dat toch niet kunnen gebruiken. Maar ja, met als gevolg dat ze ladder zat zien geworden. Ja, wij zien de ladder zat. Oh. Maar ik keek naar de snuit en ik dacht die zien ladder zat. Ook deze groep is weer ontstaan uit 2 vriendengroepen. En die hebben voor het eerst dit jaar samen een wagen gebouwd. Hebben ze niet verkeerd gedaan, vind ik. Nee. Startnummer 44, ook weer uit Groesbeek. CV de feestneus en CV net echt. Dus dat zou je in principe ook 2 groepen moeten zien die samen zien gegaan. Ja, die hebben als thema de Mansberg het ons Halloween gegeven. En dan brengen wij de Groesbeekse Fright Nights echt tot leven. Ze hebben dus een echt spookhuis op wielen gebouwd. En in Groesbeek komt er steeds meer verlichting met Halloween. En dat is echt een trend aan het worden. En zelfs in de wagen zitten ze mij te spoken volgens mij. Ze hebben al 4 optochten metgedaan, staat hier. Dus het knalt eruit uit Groesbeek. En we gaan direct door van Groesbeek naar Milsbeek. CV Gennekwats, 25 man sterk, doen we de 4e keer mee. Ja, ook die maken zich een beetje drukte over het stijgende water, het wassende water. En ze hebben een piratenboot gebouwd. En de piratenboot dan zal het hoge water wat in de Maas en de Nierstut de moeten kunnen zorgen dat zij dreugevuurd blijven houden. Dus als piraten willen zich hier dreugevuurd houden, dan zou ik in de boot gaan zitten en niet door de hele tijd achterlopen, zou ik zeggen. Ja,
Ja, ik denk dat we hier de laatste wagen in de optocht hebben, Bas. Dit is de prinsenwagen van de Pejas. Met onze prins Fred en prinses Ingrid, denk ik, erbovenop. Jawel, ze staan daar te stralen. Dit is de laatste in de rij van de 69 wagens. En deze wagen dan, laat een beetje zien wat offer te bieden heeft. In Blijenbeek hebben we namelijk een mooie ruïne. Het is geconsolideerd door en dat is het thema van deze wagen. En er is Offer toch nog wel een beetje trots op dat ze dat weer een beetje in eer hebben gebracht. En daarop zit onze prins Fred met zijn vrouw Ingrid. Die het goed hebben gedaan in het afgelopen jaar. Die veulschik hebben gemaakt met de Rood van Elf en een onbekende vorst. Want dat gaan we nou niet noemen. Ingrid bekend ook van de lekkerste taarten van Offer, heb ik me laten vertellen. Fred. Ja, je kent hem nog wel, Bas. En ik durf te wedden, Bas, dat jij weet hoeveel jaar die getrouwd zijn. Sterker nog, als ik het archief van Onweegte op Noordzee slaan, dan is dat volgens mij 24 jaar. Ja, ruim. Helemaal goed, Bas. Helemaal goed, Bas. Ja, dit is met de prinsenwagen van CV de Pejas zit deze eerste aflevering van de halfvaste optocht van het Offeren live op L1 televisie erop. Het was een prachtige editie, jubileum-editie, de 11e keer. Ze gaan nu richting het kapelke. Ik wil mijn co-commentatoren André en Matt hartstikke bedanken voor dit triootje wat we samen hebben mogen uitvoeren vandaag. We gaan nu denk ik een offersbittertje drinken. Lijkt me een heel goed idee, Bas. En we bedanken de mensen voor het kijken. En nou ja, wellicht tot volgend jaar. En vergeet ook niet te kijken morgen nog in Kessel-Eik natuurlijk. De Einzelganger optocht. Bedankt voor het kijken. Hoi. Hoi.